Ja, we zijn hier op Marken en achter ons loopt een delegatie van GroenLinks. Dus een Europarlementariër Bas Eickhout is hier in Waterland voor een bezoek aan de boerderij van Terlouw. Hij is milieukundige, scheikunde heeft hij gestudeerd. Hij zit in de commissie, de ENVI, in het Europarlement. Ja, hij staat ervoor dat klimaatverandering en economie hand in hand kunnen gaan. Dat schone energie meer banen opleveren. Dus ja, hij gaat zo meteen even naar de boerderij kijken. En hij heeft een heel programma hier in de omgeving, ook in Landsmeer en Purmerend. Maar we zijn natuurlijk benieuwd hoe hij kijkt naar Waterland. Oh ja. Ja, we zijn hier op uw boerderij en u bent een duurzame boer. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, ik ben een duurzaam. Ik doe heel veel aan weidevogelbeheer. Ja? Wij hebben 10 hectare waar we extensief mee gaan weiden. Dat betekent dat er maar 2 of 3 koeien per hectare mogen lopen. Ja? We hebben nog een 15 hectare. Daar hebben we laat maaien op. Daar gaan we niet voor 1 juni maaien. Als er, omdat daar nog eitjes liggen? Ja, omdat daar nog vogels zitten. Eigenlijk, de eitjes zijn als het goed is uit 1 juni. Maar daar zitten de vogels met pullen. En die moeten eigenlijk opgroeien. Die moeten eigenlijk vliegvlug zijn voordat we gaan maaien. Ja. Dus dan die maaien we 1 juni, meestal in principe maaien. Maar dan kijken we of er nog, als de vogels zitten, maaien we daar later. Dan maaien we daar 8 juni of 15 juni, elke keer. We gaan kijken, 1 juni gaan we kijken in het weiland. Jongens, waar kunnen we maaien? Zit overal vogels? Wordt niet gemaaid. Nee. Okay. En wat voor vogels treft u dan aan? Wij hebben hier, hoofdzakelijk hebben we hier de grutto's, kievieten, tureluurs. Dat is de hoofdmoot. Ziet u nou een toename of een afname aan het aantal weidevogels? Nou, wij hebben hier de laatste jaren steeds een toename gezien. En ja, dat zal best wel eens een keer afnemen iets. Maar het loopt gewoon erg best. En dan heeft ze ook nog een verhaal dat u dan weilanden onder water zet, hè? Ja, ja, wij zetten ongeveer 3 hectare zetten we onder water. En dat is vooral om de vogels komen nu ongeveer terug voor de trek. En dan op die plas Drassen gaan ze overnachten. En daar kunnen ze ontzettend goed wormpjes vinden, die komen daar omhoog. Ja. En daar wordt enorm dankbaar gebruik van gemaakt, van die plas Drassen. Vooral s'avonds en s'nachts, dan zitten ze soms gewoon helemaal vol met vogels. Ja. En u heeft ook allemaal zonnepanelen op het dak, hè? En ik heb net begrepen dat u bent helemaal zelfvoorzienend. Ja, ja, wij zijn zelfvoorzienend qua stroom. We hebben 175 panelen op het dak en dan kunnen we bedrijfstechnisch en voor het bedrijf en voor het woonhuis hebben we voldoende stroom. Ja, oké, dan kom ik eventjes naar u. Visser, want u bent van Zon op Marken, hè? Dus u heeft dit mede geïnitieerd. Dat klopt inderdaad. Ik ben niet helemaal van het prille begin erbij, want het idee is van Ger Hofman, een inwoner van Marken. En die heeft Wim Terlouw benaderd met de vraag van, goh, heb jij interesse om eventueel zonnepanelen op je dak te leggen in combinatie met een coöperatie? En daar waren ze heel gauw uit, want dat was ook een wens van Wim. Dus dat is in het najaar van 2013 is dat idee ontstaan. En vrij snel daarna ben ik er wel bij betrokken geraakt, samen met mijn broer. Dus met z'n drieën hebben we eigenlijk de coöperatie opgericht en ontwikkeld. Ja. En nu liggen er dus heel veel zonnepanelen. Is het alleen voor de boerderij of is het ook voor andere toepassingen? Nou, er liggen 437 zonnepanelen op, waarvan 175 voor het boerenbedrijf van Wim Terlouw. En 262 voor de coöperatie. En de coöperatie die levert direct aan het net. En de panelen zijn gefinancierd door de leden. We hebben 36 leden die deze installatie gefinancierd hebben. En die hier dus ook via het postcode-roosmodel de inkomsten van genereren. Ja. Oké, okay, nou prachtig natuurlijk, want op Marken zijn natuurlijk veel meer zonnepanelen. Hè? Ja, het Trefpunt, dorpshuis Trefpunt liggen zonnepanelen op en de voetbalvereniging. En nou, hier op de boerderij van Wim en natuurlijk diverse particulieren die al panelen op hun dak hebben. Dus we gaan er naartoe dat Marken zelfvoorzienend gaat worden. Dat is het streven. Oké, en wanneer gaat dat gebeuren? Nou, ik denk als we richting de Bukdijk gaan in de toekomst, dat nog wel eens waarheid kan gaan worden. Nou, we houden contact hierover. Dank u wel.
Wat brengt u nou hier naar Waterland? Ja, er is gewoon natuurlijk heel veel Europees beleid, hè, wat je in Brussel aan het doen bent. Maar je wil ook wel kijken van wat betekent dat nou, hè, in de regio of hier in Waterland. Als je gaat denken, natuurbeleid komt uit Brussel, klimaatbeleid. Nou, we hebben het over zonne-energie gehad. Nou, dat is hier de uitvoering. Landbouwbeleid, ook dat komt uit Brussel. Nou ja, er zijn dus heel veel zaken die wij in Brussel bespreken. Maar dan wil je ook wel gewoon kijken van ja, wat betekent dat nou voor de regio of hoe men er hiermee omgaat. Nou ja, daar ga je natuurlijk heel vaak op bezoek. En dit is al een hele bijzondere regio. Ongelooflijk dichtbij Amsterdam. En toch zo'n landelijk gebied. Ja, dat is bijzonder. En dan wil je wel kijken hoe dat gedaan wordt. Dus interessant om te doen. Ja. Ja, want u bent dan in Europa verantwoordelijk voor klimaat, energie, belastingontduikingen. Misschien als mensen gekeken hebben naar Semla laatst. Ja. Maar ja, hoe brengt u nou energie en schone lucht, maar dan ook ja, de economie samen? Nou ja, dat is denk ik toch wat wij altijd wel als GroenLinks ook proberen. Door te laten zien dat je als je slim belastingbeleid voert, dan wat je zorgt is eigenlijk dat vervuiling duurder wordt en dat je eigenlijk werk goedkoper maakt. Dan kun je dus werkgelegenheid creëren en tegelijkertijd kun je het milieu schoner maken. Dus het kan hand in hand gaan, maar daar heb je wel slim beleid voor nodig. Nou ja, dat kun je deels in Den Haag natuurlijk regelen, maar ook in Brussel worden heel vaak eigenlijk randvoorwaarden gecreëerd voor dat beleid. Ja, dat probeer ik in Brussel van de grond te krijgen. Ja, want u werkt heel veel samen met andere landen ook. Hoe kunt u dat zien, dat zeg maar de verschillen tussen bepaalde landen met duurzaamheid? Kunt u daar iets over vertellen? Jawel, er zijn gewoon grote verschillen. Kijk, een land als Zweden die heeft op dit moment al ongeveer 80% duurzame energie. Die hebben ook heel veel waterkracht. Dat kunnen we in Nederland wat minder, omdat we geen bergen hebben. Maar je hebt dus landen die heel erg voor liggen. Nederland heeft nog vrij weinig duurzame energie. Als je al naar Duitsland gaat, ja, dan heb je ander beleid. En zie je dat daar ook veel meer zonne-energie al is. Dus je kan soms leren van wat doen andere landen. En wat zou Nederland ervan kunnen leren. Maar je hebt natuurlijk ook verschillen in met bijvoorbeeld Oost-Europese landen. Ja, daar is milieubeleid nog heel, ja, wat zoals wij daarna keken in de jaren 80, hè, van ja, milieubeleid, we gaan de lucht schoonmaken, het water en that's it. Nou ja, ondertussen weten wij ook wel dat milieubeleid veel meer ook economie is en economisch beleid. Ja, dat proberen we dan ook in die Oost-Europese landen duidelijk te maken. Dus ja, het is ook een soort van integratie van Europa waar je mee bezig bent. Ja. Wat zijn nou uw eigen doelstellingen in Europa voor de komende paar jaar? Nou, voor mij is eigenlijk het allerbelangrijkste dat we gewoon echt naar die andere economie gaan. Dat betekent andere manier van energie opwekken. En wat ook mooi is, veel meer dat de mensen dat weer zelf kunnen doen. Eigenlijk het doorbreken van de macht van multinationals. En dat doen we ook met duurzame energie. En we hebben natuurlijk een soort fossiele economie opgebouwd, waarin de macht in handen is van een paar grote bedrijven. En wij als consument zijn afhankelijk van die paar bedrijven die de prijs bepalen. Met duurzame energie doorbreken dat systeem volledig. Nou, voor mij is dat ook echt groene economie. Gewoon dus banen creëren, maar ook de macht van die multinationals doorbreken. En als me dat lukt in Brussel, dan ben ik tevreden. En merken wij dat hier in Waterland dan ook? Dat gaan jullie zeker hier ook merken. Nou, zoals je dat nu al merkt, je kan gewoon hier, gewoon als boer, kun je helemaal zelfvoorzienend zijn. Ja, dat is toch prachtig? Dan heb je geen enkel bedrijf meer die zeg maar over jouw energie gaat. Je gaat er gewoon zelf over. Nou, dat lijkt mij toch wel een mooie droom.